Ga naar wieisdemol.nl voor extra informatie over de kandidaten, de afleveringen, video's. En mis niets. Een aanbod voor je. Voorkennis over de volgende opdracht. Ik zou zeggen 5000 euro. Ik heb er wel 5000 euro voor over. 5000 euro. Jullie hebben alle drie hetzelfde pot uitgebracht. Dat betekent dat jullie bij deze een team zijn. De opdracht speelt zich af in een rijdende trein die afstevend op de executie. Het team dat als eerste de middelste wagon bereikt, verdient 3 vrijstellingen. We gaan Mosberg naar Parijs. Parijs, München, München, Wenen. Als alle 15 klokken op de juiste tijd staan, zie je de code. Joshua. Ja, ik wist het. Wat was de groep lekker op dreef met geld verdienen voor de pot? Er zat meer dan 10.000 euro in. Maar na biedingen op voorkennis over een opdracht waarbij ze 3 vrijstellingen konden verdienen, bleef daar nog maar de helft van over. Dat en het vertrek van Joshua vallen de penningmeester zwaar, die nu nog de enige man in het gezelschap is. De kandidaten beseffen steeds meer dat ze in hun zoektocht naar de mol elkaars tegenstander zijn. En alsof hun saamhorigheid nog niet genoeg op de proef is gesteld, wacht ze weer een opdracht met dilemma's. Wat hoor je? Wat zie je? Wat weet je? Zijn we naar een nieuw hotel gegaan en in één keer komen we een oprit op met een kasteelachtig gebouw. En ik dacht alleen maar, ja, waar zijn we nou weer terechtgekomen? Ik vind dat deze sleutel voor René is in je eentje. Oh. Is iedereen daar mee? Ja, zeker. Gentleman. Lekker, René. Een gentleman. Ja, voor jou. Oké. Toch? Want jullie hebben super. Al samen besloten. Ja, ja. Ga lekker. Helemaal super. Holy shit, die kamers zijn niet normaal. Ja. Oh, Joshua eruit. Ja. Was hij nou jouw mol? Nou, wel een beetje. Ja, ik denk van iedereen wel een ik beetje. Ik ben een beetje in de problemen, of hoe noem je dat? Ik ben heel benieuwd wat er was gebeurd als wij niet een groene vrijstelling hadden. Ik denk dat ik er dan uit lag. Want? Ja, gewoon, dat gevoel heb ik. Ik denk dat dit echt mijn redding is geweest. Ik moet mijn spel wel beter gaan spelen. Want ik ben zo'n open boek. En ik merk dat de rest dat al lang niet meer is. Dus ik ben gewoon een beetje het naïeve meisje dat hier doorheen hobbelt. Want dit heeft ook weer het spel in een heel ander perspectief geplaatst. Ja. Ja. Echt compleet anders, voor mijn gevoel tenminste. Ja. Ja, het wordt wel heel heftig nu. Ja. Hij was van mij niet zo'n grote verdachte als misschien bij anderen wel het geval was. Maar het was wel een verdachte. Dus dat is wel gek als dan zoiets gebeurt. Dan denk je wel van, ach, nu moet ik de kaart weer opnieuw gaan leggen. En wie is die mol? Nou, misschien ja, jij blijft in je slaap, toch? Dus misschien ja. Ik ben er vannacht wel achter. Ja. Ik ga geen oog dicht doen. En weet je, je kan pratende mensen in hun slaap, kan je ook vragen stellen. Oké. Oh, ja. Dat wordt interessant. Thank you.
We zaten ineens met z'n allen in een prachtige bus. Het was echt waanzinnig. En ineens stopt de bus bij een halte nummer 1 met de mol erop. Kom maar. Normaal gesproken krijgen we natuurlijk de opdracht van Rick, of we krijgen een telefoontje, of er ligt ergens een envelop. Maar nu moesten we uit de bus stappen en bij de bushalte lezen wat we zouden gaan doen. Halte 1. Laten we de leesbril op. Staat aan de achterkant, halte 1. Tijdens de komende rit komen jullie nog 9 haltes tegen. Bij elke halte mag er maar 1 kandidaat uitstappen. Jullie kunnen bij deze opdracht €1.750 verdienen. Er komen ook troeven in het spel. Bedenk goed welke informatie je met wie deelt. Aha. In totaal was er €1.750 te verdienen. En er kwamen troeven in het spel. En toch wel pikant detail was dat je zelf kon kiezen of je de informatie zou delen of niet. Dus even kijken, dan kan er 1 iemand niet 2 keer uitstappen. De rest wel. Ja. En zijn troeven, dus het wordt elkaar vertrouwen. Dit wordt een... Wat een breinbreker. En wie gaat er als eerste uit? Ik wil niet als eerste. Je weet, als ik dit niet slim of niet goed doe, of niet op het juiste moment uitstap of te vroeg uitstap, dan kan het zomaar zijn dat ik ergens naast grijp en de ander wel iets pakt wat in haar of zijn voordeel kan zijn. Ik ga wel als eerste. Oké, Rocky. Ik dacht, is goed, I take one for the team. Ik stap wel als eerste uit. En dan weet ik eigenlijk ook meteen wat we kunnen verwachten. De halte 1 zijn met z'n allen uit geweest. Halte 2 ga jij eruit. Ik wil wel bij halte 3 eruit. Ik wil halte 4. Ja, ik wil ook halte 4. Oké, hebben jullie nu ruzie? Dan doe ik halte 5. Oké. Ik doe halte 4. Ja. Oké, doe ik 6. Nou, dan hebben we dat in ieder geval geregeld. Ik had niet echt een keus, maar... We komen aan bij halte 2 en ik stap uit. Wat er op het bord staat geschreven kan alleen ik lezen en de kandidaten in de bus niet. De kandidaat die uitstapt bij de volgende halte verdient €250 voor de pot. Ik kan er niet zien en ik kan er ook niet horen. Bij halte 6 mag jij niet uitstappen. De kandidaat die bij halte 6 uitstapt krijgt een envelop met een vraagteken. Ik dacht toen, oké, dat ga ik voor mezelf houden, dat ga ik niet vertellen. Oké, degene die bij de volgende halte uitstapt, die verdient €250. Oké. Ja. Dat ben ik niet. Nou, lekker Splint. Ja. Okay. Nou, Splint, €2.50 voor jou. Yeah, motherfuckers. We geloofden Rocky eigenlijk allemaal per direct. En we dachten, oké, good for you, Splinter, want jij bent de volgende. Dat hebben we namelijk al afgesproken. Vond het niks anders? Nee, er was verder niet dus te verdienen of zo voor mij persoonlijk. Dat is dan weer jammer. Dat is jammer. Ja. Nou, dan gaan we naar de volgende halte. Jij zit in je licht. Ja, het zit in je licht. Ja, klein beetje. Ja, zo. Volgens mij komt er een stokje aan, jongens. Denk ik ook. Nou, Splinter, zet hem op. Splinter, work it. Halte 3. Maak een keuze. €250 voor jezelf. Stap daar een stukje bus in. Sorry jongens. Ik krijg wel een joke van mezelf. Okidoki. Informationen. Wat zeg je? Informationen. Ik kon kiezen voor €250 in de pot. Of een joke van mezelf. Ah. Dus let's rock and roll. Oh, je hoeft dan niks te kiezen? Nee, je mag wel kiezen. Maar wat heb je gekozen dan? Ik heb €250 in de post gekozen. Nou. Wat goed! Hij doet een enorme pokerface. Nee. Ja, zeg maar. Splinter, wat goed. Wat lief, dankjewel. Ja. Oké. Door. Zo werkt het dus. Zo werkt het. Dus je leest het en dan moet je meteen on the spot ook kiezen? Ja. Maar jij had nog niet echt een keuze? Nee, niet echt, nee.
Jij kon gewoon alleen maar... Alleen dat geld doorgeven. Ja. Dus dat is op standaard bij zo'n eerste stop. Dat was weer lekker. Oké, okay, nee, ja. Ik heb niet voor 250 euro in de post gekozen. Nee. Je hebt een joker gekozen. Ja, dat lijkt me ook wel heel plausibel. Dat klopt niet. Ik kan niet verliegen, jongens. Ja, ik ga niet meteen zeggen hoe het zit. Ik dacht, ik zorg een beetje voor de onrust. Wie gaat er als volgende uit? Jij? Ik. Okay. En dan René. En dan jij. Ja. I'm the last one. All right. En dan ben jij weer de als eerste. Ja. En dan moeten wij met z'n vieren uitmaken wie er dan niet gaat. Ja. Ik denk een goede rock, paper, scissor met z'n viertjes, toch? Nou, ik vind eigenlijk dat idee. Ja, ik vind dat Rocky sowieso wel mag, want die heeft geen keuze gehad. Dat weten we niet. Nou, en ik vind... Ja, nou, dat weten we niet. Ik vind dat ik... Jullie hebben heel veel geld uit de pot gehaald. Vind ik en ook ik wel. Niet. En ik vind dat ik dan eigenlijk twee keer mag. Vind ik maar het is een nieuwe ronde, nieuwe kansen. Ja, nee, we blijven nog een beetje... Nee, aflevering 5 is in het verleden. Nee, dat bepalen jullie mij niet. Je merkt gewoon dat de vorige opdracht, waarbij we natuurlijk 5000 euro uit de pot hebben gehaald, ontzettend veel heeft gedaan met de dynamiek in de groep. Waarbij we elkaar eerst heel erg vertrouwden, we nu in één keer totaal geen vertrouwen meer hebben in elkaar. En we gewoon alleen maar denken van, ja, je kiest alleen maar voor jezelf. En dat maakt zo'n opdracht als deze alleen maar nog interessanter. Oké. Als iemand uitstapt bij halte 9, kost dat 250 euro. De kandidaat krijgt een joker, maar jij mag het niet zijn. Stap terug in de bus. Oké, uitstekend. Iemand moet eruit bij 9 en ik ben het niet. Oké. Nou, dat is eigenlijk heel saai. Zeg je? Degene die uitstapt bij halte 9 kost 250 euro. Kost 250 euro? Ja. En er stond verder niks. Als iemand uitstapt bij halte 9, kost dat 250 euro. Jij mag het niet zijn. Ik denk dan eigenlijk, oké, als jij daar niet mag uitstappen... en dat zou alleen min 250 euro zijn... ja, dan moet er eigenlijk wel meer zijn. Want er is toch een reden waarom jij daar niet uit kan. Dat is omdat je voorkennis hebt die je niet met ons deelde. Okay, be I go. Honest. No. Give us some info. Of je doet 250 euro in de pot en je geeft twee anderen een joker. Of je haalt 500 euro uit de pot. En ik denk, als ik nou wat geef, krijg ik misschien wat terug. Ze gaat iets opschrijven. Oh, schrijf ze op? Ja, die heeft geld geboden, jongens. Wat schrijft ze op? Kies ze voor een joker? Kan ze misschien een vrij? Kan ze een groep schrijven? Wat mag ze doen? Wat gebeurt daar bij die halte? Ik kon 250 euro in de pot doen, plus twee jokers uitdelen aan twee van jullie. Of 500 euro uit de pot. Ik heb natuurlijk gekozen voor 250 euro in de pot en twee jokers uitgedeeld. Oh, wauw. Nee, echt? En dan moest ik twee namen neerschrijven. Oh, maar daarom was je aan... Was toen een krokje aan het opschrijven. En dat is geworden. Jij had er alleen. Dus ik heb Rocky en Charlotte een joker gegeven. Sorry, Marije. Oh, dat maakt helemaal niet uit. Dus kiezen tussen twee namen. Wat lief, dankjewel. Dus jullie hebben jokers en ik heb niks. En er zit 250 euro in de pot. Wat lief. Dat is heel goed. Heel dat is nice. Ik weet niet of ik twee andere mensen een joker had gegund. Ik had misschien wel 500 euro uit de pot laten verdwijnen. Je hebt toch niet zin in een achterstand. Oh, hier is een bordje. Nou, jij bent het. Oké, Marije. Spannend. De envelop met het vraagteken is voor jou. Maak een keuze. Als je hier blijft staan, levert dat 250 euro op voor de pot. Als je teruggaat in de bus, kost dat 350 euro. Wat is ze aan het doen? Oh, wat doet ze? Wat doet ze? Nu pakt ze weer iets. De envelop maakte ik open en ik haalde er een papier uit. Er stond precies wat er bij welke halte op de borden had gestaan. Iedereen heeft gelogen. Stop. Schrijft ze nu? Nee, ze is aan het nadenken. Oké, ik ben benieuwd. Ze heeft iets in de zak. Nou, als ik zou blijven staan... Ja? ...kreeg ik drie jokers. Ja?
En als ik terug zou gaan, zou er geld komen in de pot. Echt waar? Ja. Als ik zou blijven staan bij deze halt en achter zou blijven, zou ik 3 jokers krijgen. En wat heb je in je tas gestopt? Daar heb ik informatie gekregen over de andere borden. Oh, wauw. De afgelopen borden. En ik weet nu dat iedereen heeft gelogen. Echt waar? Op 1 iemand na. En dat is René. Ja. Oh, zo. Heb je gelogen? Ik mag niet uitstappen bij halte 6. Dus ik wil daar wel even over zeggen, hè? Zo, ik heb gezegd dat ik joker of geld kon kiezen. Oh ja, maar Lot heeft ook gelogen. Dat ben je erg. Ja. Zij kon zien dat ik niet had verteld dat ik niet mocht uitstappen bij halte 6. En dat je daar dus een envelop zonder vraagteken kon krijgen. En ze kon ook zien dat Charlotte niet had verteld dat als je bij halte 9 uitstapte, dat je dan dus ook een joker zou verdienen. Min die 250 euro. Marije mocht nog een keer, want die had nog helemaal geen joker gehad. En die had, zoals ze zelf zei, voor de groep gekozen. Dus die pakte halte nummer 7. Dat is niet waar. 7, 8, 9, 10. Oh, wat is spannend. Wat is dit? We hebben er nog 3 te gaan. De 7e was Marije. Ik dacht op het moment dat ik daar stond, waarom ben ik altijd eerlijk? We zitten in Wie is de Mol. Iedereen liegt en bedriegt. En sommige mensen in onze groep op dit moment gaan echt overlijken. Het boeit ze geen reet of je een afspraak hebt gemaakt. Moet ik eruit gaan, jongens? Yes. Sure? Oké. Okay. I will... Be honest. Ik zou... Dan is dat het cadeautje. Spaar ik in dit spelletje. Nee, niet weer voor jezelf, want dat heb je net al gedaan. Als je hier blijft staan, levert dat 250 euro op. Als je teruggaat in de bus, kost dat 350 euro. Ja, ik blijf hier dan staan. Ik blijf hier staan. Ja, dan moet je natuurlijk blijven staan. Alleen, ik denk ook, er zit een bus met 3 mensen die natuurlijk niks meer vertrouwen van elkaar. Dus als ik blijf staan, denk ik dat ik weer een norm voor mezelf kies. Geloof mij, geloof doei. Mij. Geloof mij, ja, doei. Ik geloof hem wel. Denk je? Ja, anders gaat hij dat niet doen. Zo is hij niet. Hij gaat 205 uit de pot, je krijgt een joker. Als er een kandidaat is blijven staan, bij halt 8 krijgt diegene ook een joker. Splinter heeft mazzel. Oh. Want er staat nog meer. Ik kom het vertellen. Oh, dat vind ik echt... Er maar staat niet dat ik kan kiezen, er staat gewoon... Er gaat 250 uit pot en je krijgt een joker. Als er iemand is blijven staan bij halte 8, krijgt hij ook een joker. Dus nu heeft Splinter 2 jokers. Gaat het 10? Ja. Misschien is daar nog iets te... Deze is echt voor ons. Ja. Ik weet niet wat het is, maar... Maakt niet uit. Ja. Helemaal niks. En dan kunnen we misschien iets heel anders zeggen. Oké, ik ga het halen. We gaan altijd dat het en ik deel het met jullie. Maar ik deel het niet. We delen met Splinter en Marije delen we iets anders. Ja. Oké. Okay. Nou, Charlotte, succes. Ja. We horen van je. Ja, ik vind het. Oké. Dit is de laatste halte. Iedere kandidaat die nog in het spel is, levert 250 euro op voor de pot. Ik hoopte daar van alles aan te treffen waar we van alles mee konden doen. Maar dat was niet helemaal het geval. Goedemorgen, kandidaten. Welkom bij halte 10. Ik hoop dat de busrit een beetje leuk was. Al weet ik niet of die zo goed was voor het onderling vertrouwen. Jullie hebben 650 euro verdiend voor de pot. Met deze busrit. Kijk okay. eens. Dat is best oké. Ik zie geen penningmeesters. Nou, dat neem ik dan nu maar even als penningmeestertje. En er zijn ook troeven in het spel gekomen. Die krijgen jullie later. Ja. Oké. Okay. Dankjewel. Hallo, darling. Mocht je terugkomen hier? Mocht je terugkomen? Oh! We stapten weer terug in onze eigen bus. En daar zaten Splinter en Marije ons natuurlijk op te wachten. En die waren heel erg benieuwd wat er
bij halte 9 en 10 te halen viel. Mij stond er echt gaat €250 uit de pot en je krijgt een joker. En wat was dan het tiende bord? Kregen wij alle drie €250 en een joker. En een joker. Dus ik ben de enige zonder joker. Dus jullie hebben allemaal €250 en allemaal een joker? Ja. Dus jullie hebben allebei twee jokers? Ja. En ik ook nu. Je hebt twee jokers en jij de enige zonder joker? Ja, ik ben de enige zonder. Oh. Dat was eigenlijk een beetje om de boel op te naaien. En dat werkte uiteraard enorm. Je hebt ook nog een extra joker. Hoe dan? Hoe dan? Het stond op mijn bord. Ja. Degene die bij bushalte 8 stond, dat was jij. Die, als die was blijven staan, kreeg hij een joker. Dus ik had opeens niet één joker, maar twee jokers. Maar gefeliciteerd, ja. Ja, heb je twee er ook jokers, twee. Dus. Ja, dat is lief. Marij voelde zich enorm onderbedeeld, wat ik snap. Wij hebben eigenlijk alle drie maar één joker. En zij denkt nu dat wij allemaal twee jokers hebben. Maar Splinter is de enige die twee jokers heeft. Ik ga voor de mushroom risotto. Oké. Dat vragen we niet uit interesse, maar gewoon om het op te kunnen schrijven in onze boekjes. Maar lekker dat je dat neemt. Neem je daar nog zout of peper bij? Ja. Heb je wel zo'n vork gebruikje? Wat drink jij daarbij? We gingen lunchen. En ik dacht, gezellig, lunch. Leuk met elkaar. Natuurlijk nog even dingen uitspreken over de jokers, et cetera. Maar af, hè. En toen dachten we, nou, men wilde eigenlijk geld tellen even, van hoe zit het eigenlijk in het potje. Oh, ik wil wel penningmeester worden. Mag ik penningmeester worden, Splinter? Ik dacht wel, ja, Marije, het is wel heel vreemd dat je vanuit het niets dat penningmeesterschap wil hebben. Zonder echt goede uitleg. Ja, ik moet zeggen, ik vind het echt heel leuk om penningmeester te zijn. Ja, ik ook. Maar ik werd vorige keer weggestemd. Dat wilde ik al heel graag, dus. Why not? Ik ben toch al de lul in dit spel. Maar maak je je zorgen over de pot? Nee. Oké. Okay. Nee. Dus je weet dat die veilig is? Ja. Het leek me gewoon leuk. Ik dacht, we doen iets leuks. Nou, niet. Ja. Ja. We weten ook niet of je helemaal de waarheid hebt gesproken over de opdracht net. Dus uiteindelijk dacht ik van ja, ik ga dat ook niet zomaar weggeven. Dan blijft hij bij de vrienden. Toch? Dat het gevoel, ik denk dat dat het gevoel is wat overheerst in de groep. Ja. Dus daar is bij gebleven. Dus die boot heb ik ook gemist vandaag. Leuk joh, wie is de mol? In deze verlaten gevangenis in Mladá Boleslav zitten de kandidaten opgesloten. Ze moeten zichzelf bevrijden uit hun cel en daarna deelopdrachten uitvoeren om geld te verdienen voor de pot. Ze kunnen €1500 verdienen, maar dan moeten ze wel allemaal op tijd uit de gevangenis ontsnappen. Het is echt als je als kind de gevangenis tekent, zo'n vierkant met van die tralies voor de ramen. Dat is het ook echt. Maar we zijn dus een duo. Maar ik was gelukkig niet heel eenzaam, want ik kon recht vooruit kijken via de tralies. En daar stond Charlotte. De opdracht begint en ik zie al heel snel een rond spiegeltje en een stok met een haak liggen. Een haak. Spiegel. Het was voor mij eigenlijk best wel logisch dat ik via dat eetluikje, wat altijd in een gevangenisdeur zit, ik naar buiten moest gaan kijken om dan iets met die haak te gaan doen. Oké, is het hier gesloten? Even nadenken. Spiegeltje. Nadenken. Oh. Ik zei, er moet iets met die haak zijn en iets pakken. Ik ga eerst eens kijken hoe we eruit komen. Ja, dit is gewoon een slot, hè? Het is een code. Heb jij een code? Ik heb een code. Ik heb een sleutel nodig. Oh, misschien moeten we elkaar helpen, hè? Ja, dat denk ik wel. Misschien dat ik jouw code heb. Ja, en ik heb misschien jouw sleutel. Ja, dus dan moeten we gaan zoeken. Oké. Okay. Maar waar ligt het dan? Ik heb hier een deur. Als ik door het gat ga kijken, zie ik allemaal streepjes op de muur. Oké, streepjes. Ja.
Ik kan een sleutel mee pakken, maar ik zie niet. Het moet toch hier ergens. Spiegeltje, ding. Ik zie helemaal niks. Er moet toch ergens iets zijn wat je kan pakken dan, met dat haakje. Maar wat is dat dan? Opnieuw, denk na. Ik kon het gewoon niet vinden. Ik kon gewoon niet zien waar ik die haak voor nodig had om mezelf te kunnen bevrijden. Als je een streepje zet, als je gevangen zit, hè, dan doe je zo 1, 2, 3, 4 en dan daar... strepen doorheen. Dat is 5. Ja. Er staan daar 3 rijen met streepjes, dus groepjes van 5. Dus met krijt op de muur. En dacht ik, wacht even, zij heeft een code nodig. Doe even 5 keer 15. 5 keer 10 is 50 plus 25, 75. Oké, onthoud 75. Doe dan 11 keer 5. Als je het allemaal bij elkaar optelt, is dat groot genoeg voor een code met 3 getallen? 130. Doe dan 6 keer 5? Is 30, is 160. 161, probeer dat eens. 161. Ja, 161. Ja, is los! Ja, zie je wel. Oh, wat goed, Splint. Dus mijn cel was open. Maar die van Splinter nog niet. Wat heb jij nodig? Wat goed, Splint. Ik heb een sleutel nodig. Is dit echt een sleutel? Tijd? Is dit misschien nog wel bij mij? Is tijd? Ik ben een beetje klein. Rock. Ja. Ben je eruit? Heb je een idee? Hallo? Spiegeltje. Liefde. Hoe gaan we dit doen? Ja, wat moet ik nou hiermee? Toen ben ik uiteindelijk maar met de stok aan de buitenkant van die cel gaan klingelen om te kijken of ik wat hoorde, wat waar een sleutel hing. Ben ik nou zo dom? Na lang zoeken had ik eindelijk door wat ik moest doen. Er waren 2 pinnen die je eruit moest halen, waardoor je vrij zou komen. Toen ik vrij was, zag ik René naast mij, druk bezig met die haak. Dus ik rende naar René toe, trok die pinnen eruit en hup, René was ook vrij. Ja, God. Dank je. Oké, maar nu moet het goed voor jou. Ik zaten vast in 1 vleugel. En er was een hek met een groot slot eromheen. Sleuteltje maar zoeken, toch? Oké, ik heb geen achterin, ja? Ja. Is iemand een bril voor me? Oké, zoek eens, schat. Maar misschien ligt mijn sleutel wel hier. Nee, eerste cel. Ja, ik zoek. Zie je het slot? Nee. Daar bovenop misschien? Ja. Kijk even hier tussen. Boven hier tussen. Nee, ja, dus het, dat zit ook niks. Nee. Niet. Ja, Splint, ik zie het niet. Ik zie de sleutel niet. We moeten jou er ook uitkrijgen. Maar als ik het op een gegeven moment je niet eruit krijg, dan ga ik gewoon die vleugel uit, hoor. Want anders hebben we geen geld. Oké. Okay. Dus dan ga ik gewoon die vleugel... Oh, daar hangt hij. Hij hangt hierboven. Oh, god, ja. Oké. Okay. Heb je iets aan een stok? Ja, ik ga zoeken. Kan je erbij? Nee, ik ben 1,30 meter. Klim daarin en gooi iets. Gooi dus nog iets meer omhoog. Tik hem eraf. En nog eens... Ja, ik heb hem. Toppie. Oké, okay, snel. Oh, thank God. Wat goed van jou gezien. Oké, naar buiten. Oké. Okay. Nou, hier moet dus ook weer een slot. Oh. Dit is een slot, ja? Oh, kijk hier. Waar? Shit. Ja. Helemaal niet gezien. Volgens mij moeten we proberen... die sleutel te hengelen. 2 gele stokken en een zwarte paal waarop een geel blokje met, je raadt het al, de sleutel. Wacht even, zet hem even terug. Oh. Wacht, laat mij dat doen. Ik heb lange armen. Ja. Goed zo. Ja, heel goed. Yay. Oké. Ik snap het niet. Ik zie allemaal van die gele stokken liggen. En ik kijk naar die gele stokken en ik zie bij de laatste stok zie ik ook zo'n haakje eraan zitten. Ik geef stok. Kijk naar boven. Kijk, daar hangt hij. Hangt er gewoon recht voor die poort een sleutel in de lucht. Oh, dat meen je. Kijk, hier, pak aan. Dat is wel dom. Ja, pak hem aan. Ja, maar als ik... En jij bent veel langer. Ja, dat gaat ook goed. Oh, wat slim. En uiteindelijk komt die laatste stok binnen. Gebruik die stok. Splint, ga hier op staan. Oké, dat is ook goed.
dat gaat goed, schat. Yes! Sleutel eraf. Er zaten twee sleuteltjes aan. Ja, hij ook. Oh my god. Oké, nu moeten ze opdrachten doen. Oké, high five. Door. Now let's make some money. Splinter! Hier, ik weet hoe ik eruit moest, maar het lukt me niet. Marije? Ja, hier! Oké, wacht even, we moeten ook twee opdrachten doen. Oh, we zijn er beneden. Oké, loop naar boven. Ja, ik ben bezig! Echt een loser van het stel. En toen ineens schoot er een pin los. Maar ik weet niet wie die had vastgemaakt. Maar dat was echt alsof ik de Hulk in me naar boven moest halen. Oh, ik ben eruit. Oh, ik ben er al uit. Zeg je? Ja, ik ben eruit. Sorry, ik snapte het niet. Oh. Oh. Maar ik kon er nog steeds niet uit. Dit is leuk. Er was een cel met daarin een aantal palen. En op een van die palen zat een sleutel. Er lag ook een touw bij. Een lasso maken dus. Is er iemand goed in lasso's? Waar is dit voor? Char, dit zijn opdrachten. Waar is de sleutel? Die hangt daar en die flikkert dan naar beneden. Of... We komen bij een soort van overloop. Links hangt een touw met een sleutel eraan. En rechts hangt eigenlijk, nou hangt niet één touw, hangt één sleutel. Omringd door touwen, alsof Spider-Man aan de slag is geweest. En voor knutsel en knippen en plakwerken loop ik nooit terug. Dus ik dacht, laat mij dat maar vast doen. Ik ga gewoon aan de slag met die sleutels, sleutel bevrijden. Dus ik dacht, ik moet eerst de meest strakke draadjes doorknippen. En dan komt langzaam die sleutel naar mij toe als ik al die draadjes losknip. Oh, ik moet hem doorbranden. Oh, interesting. Splinter Charlotte. Ja? Waar ben je, boven mij? Oh, daar is wat. Daar is een sleutel. Hier, ik ga de sleutel voor jou laten vallen. Ik ga dat draadje doorbranden, Marije. Ik echt niet waar jij bent, schat. Ik sta boven jou. Hier sta ik. Oh, liefie. Ik ben met vuur bezig en als ik hem laat vallen, dan is het mislukt. Je bent hier goed in. Ik ben heel even druk. Doe jij maar even concentreren. Ik heb bijna hier sleutel vrij, hoor. Kijk, verder, ik heb mijn vrij, bijna. Charlotte. Ja. Bijna. Nu zit je er tegenaan. Bijna. Niet tegen Charlotte praten nu. Zo? Ja, iets verder. Oh, dat is geld. 250 euro. Oh, wacht eens even. Hier komen zij net uit. Moet ik helpen? Ik hou het niet meer. Kom op. Voorzichtig, ja. Heb je net? Het is heel zwaar. Ja, dit is het. Oh, lekker zeg. Oké, jongens, aan deze kant ligt niks meer. Hé, hey, ik heb hier spijlen staan met de sleutel erop. Touw was echt super zwaar. Ik gooide dat steeds om me omheen te krijgen. Maar dan moet je dus dat touw heel hoog kunnen gooien. Maar dat gaat niet als je arm vastzit in zo'n deur en je een zwaar touw hebt. Yes! Dat sleuteltje naar beneden. Ik dacht, die sleutel, die moet ik hebben. Oh nee, kut! Hadden we kunnen weten natuurlijk. Kijk, hier ligt geld, jongens. Is dat niet de sleutel die nu beneden is? Oh, dat is Marije. Dat is de sleutel van Marije hierheen. Marije? Ja? Geef die sleutel. Maar ik denk dat hij voor boven is. Maar schat, ik heb hier een... Ja, maar past de sleutel ergens op net, of nee, niet? Nee, maar ik heb... Breng hem heel even naar boven, ja? Kom eraan. Eén seconde. Terug naar boven en ja hoor, klik. Ja, ik doe het. Hoppa. Hey, check 57. Ja. Check de kamer, ja, check de kamer of er nog geld ligt. Oké. Allemaal iets. Allemaal één kamer checken. Vrolijke vrienden, ik zit nog steeds vast, hè? Sleutel. Niks. Die kant is al klaar, toch? Ja. Het was echt gewoon een kansloze missie om daar die sleutel los te krijgen. Ik heb echt me alles gegeven. Ik heb meerdere lasso-rondjes gemaakt. Ik heb dat touw langer gemaakt, geprobeerd om dan te gooien. Moet je zo hoog gooien? Het is gewoon keihard mislukt. En terwijl we dachten, we gaan nu Marije bevrijden, gaat het alarm af. Ik heb 5 minuten snel, Marije bevrijden. Ja, naar beneden.
zorgen dat we binnen 5 minuten allemaal uit de gevangenis zijn. Marije zat vast en ik dacht, nou ja, als we het geld naar buiten brengen, we hebben in ieder geval het geld buiten. Marije, sorry, we laten je achter. Hey, boem. Druk tegelijkertijd 5 knoppen in om deze deur te openen. Hey, okay, we moeten sleutels in. Wacht even, stilte. Stilte, stilte. Druk tegelijkertijd 5 knoppen in om deze deur te openen. Dat is 5 knoppen. Ik heb hier een knop, rode knop. Ik denk daar is een knop. Ja, ik ga op elke verdieping is een knop. Oké, okay, maar waar is hier de knop? Ik zie het. Oh, hier is de knop. Ik heb een knop. Tegelijkertijd. Ik heb een knop. Druk die in. Ik druk een knop in. Ja, waar zaten jullie? Hier boven. Ik heb een knop. Uiteindelijk komen we allemaal gelukkig bij een knop terecht. En kan ik tot 3 tellen. Is iedereen bij zijn knop? Ja. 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 1, 2, 3. Ja, open 30 seconden. Kom. Peter Spons, kut. Is het open? Heb je gekeken? Hang daar niet ergens een slot in de lucht. Ik heb het geld, het moet eruit. Ga maar lekker, schat. Laat mij maar achter. Deze deur moet maar 30 seconden open blijven. Moeten wij nu allemaal naar buiten? Want Marije zit nog binnen. Oké. Ja, nou. Zo, kandidaten. Jullie hebben het aan de lijve ondervonden. Ontsnappen uit de cel, dat doe je niet zomaar. Jullie wisten €1500 te pakken voor de pot. Maar jullie moesten allemaal vrijkomen en Marije zat nog vast. Dus helaas geen geld in de pot. Mooie avond nog. Ik dacht degene met geld moest er naar buiten. Degene met geld moet buiten staan. Jullie hebben €1500 mee naar buiten genomen. Maar jullie zijn met z'n 4 naar buiten gekomen en niet met z'n 5. En dat betekent dat we dus precies niks hebben verdiend. Ik kon nooit die lasso om die palen heen krijgen. Werkelijk waar, niemand heeft ook maar enige poging gedaan om mij te helpen. Niemand. Letterlijk niemand. Ja. Jammer, jongens. Ja. Jammer. Jammer. Kijk, het was wel weer een verdachte actie van Marije. René en Rocky en Splinter en ik hebben gierend hard ons best gedaan. Maar het zijn wel 2 opdrachten geweest waarbij je denkt, Marije, wat ben je nou precies aan het doen? Oké. Nou ja, jammer jongens. Het is dan, kan gebeuren. €1500 niet in de pot. Nee, we hadden ons al rijk gerekend. Het verloren geld was weer terugverdiend. We weten wel hoe we uit de gevangenis moeten ontsnappen van de familie. Huh? Ik zeg, we weten wel hoe we uit de gevangenis moeten ontsnappen van de familie. Ja. Om alleen op een kamer te mogen slapen. En dat was heerlijk. Lekker uitgerust, kon lekker in bad. Een beetje mijn eigen tijd indelen. En helemaal bijgekomen. Ik voel nu dat het groepje ook een beetje... Iedereen begint nu voor zichzelf te spelen. Dus er wordt al veel minder informatie uitgedeeld en uitgewisseld. Dus ik denk dat iedereen nu erg voor zichzelf aan het spelen is. En ik vaar nu gewoon mijn eigen koers. Want ik geloof dat ik goed ga. Moet jij hier echt wat hebben, Rocky? Nee, volgens mij niet. Ik heb alles zelf gepakt. Dus mij door mij. Ja, het mag helemaal los. Ik lag voor het eerst op de kamer met Splinter. Ik heb hem nog niet echt op hele anonieme plekken kunnen spreken. En als je dan zo een paar nachten bij elkaar op de kamer zit... Ja, dan kun je toch hier en daar wat uithoren of hier en daar wat planten. Mijn haarspul is dus bijna op, Splinter. Dat is echt een ramp. Wat doet het eigenlijk daar? De krul gaat erin en de krul blijft erin, zeg maar. Oh ja. Ik wilde graag weten op wie Splinter ongeveer zou zitten. Nou, of hij dat nou met alle eerlijkheid heeft verteld, dat weet je natuurlijk nooit. Hij vertelde dat hij Marije niet helemaal vertrouwt en Charlotte ook niet. En dat was voor mij ergens wel goed nieuws, omdat ik zelf meer richting René zit. En ik eigenlijk wil proberen om de mensen daar zoveel mogelijk van af te houden. We hebben het gehad over de vragenlijst.
Ja? Heb je daar nog over nagedacht? Over jouw aanbod? Over mijn aanbod. De dag daarvoor had ik aan haar gevraagd, joh, zullen wij anders onze vragenlijsten met elkaar uitwisselen? Want steeds vaker zie je nu dat de vragenlijst gewoon heel belangrijk is in de test. En als jij mij niet verdenkt en ik jou niet, dan kunnen we in ieder geval onze eigen antwoorden wegstrepen en blijft er nog maar 3 opties over. Heb jij een geluksgetal? Ik denk het niet. Maar je hebt je lijst geprint. Ja, maar die heb ik helemaal weggemoffeld. Oh, dus je gaat niet de antwoord geven? Nee. Charlotte vertrouwt mij echt helemaal niet meer. Ineens sinds gistermiddag. Dat ik echt denk, what just happened? Maar dat is misschien net het spel wat ineens in je hoofd kan gaan zitten. Want op zich is er verder niks veranderd. Wat vind je een echte afknapper? Die weet ik ook niet meer. Nou, dat gaat lekker, Lot. Marije was in het begin niet een potentiële mol voor mij, maar wordt het steeds meer. Vanaf dat zij 5000 euro heeft geboden, is ze eigenlijk stelselmatig bezig met geld uit de pot halen. En je weet wat ze zeggen bij dit televisieprogramma, Follow the Money. In deze fase van het spel speelt niemand meer open kaart. En als het erop aankomt, wint het persoonlijk belang het van eerlijkheid. Toch zoeken de kandidaten houvast. Wie is te vertrouwen en wie niet? En welke consequenties verbind je daar dan aan? De antwoorden op die vraag bepalen hoe de kandidaten de volgende opdracht spelen. Regenachtige dag en wij komen aanlopen op het terrein voor de nieuwe opdracht. En ik moet zeggen, meestal is regen en mist en kou is eigenlijk niet zo lekker, maar nu was het perfect. De decors zijn allemaal zo bijzonder en mooi, dat was nu eigenlijk ook het geval. Goedemorgen. Bij de volgende opdracht gaan jullie elkaar proberen uit te schakelen. De kandidaat die als laatste overblijft, verdient een privilege. Die krijgt bij de komende executie zijn scherm niet te zien. En die mag ook 2 medekandidaten aanwijzen die dat ook niet hoeven. Als jullie tenminste 500 euro voor de pot verdienen. Op het terrein zijn 8 stations. En bij elk station heb je 1 keuze uit 5 opties. Of geld voor de pot, of het leven van je medekandidaten wegdrukken. Als je 3 levens kwijt bent, lig je uit het spel. Het geld dat je hebt gepakt, blijft wel gewoon in de pot. Jullie hebben ook zometeen allemaal een code. Als je de code van een medekandidaat spot, kun je die invoeren op een van de tablets op het terrein. En dan is diegene in 1 klap al zijn levens kwijt. En ligt die ook uit het spel. Jullie kunnen maximaal 2000 euro verdienen. En het spel eindigt als er nog maar 1 kandidaat over is. Veel plezier. Okidoki, jongens. Spannend. Gezellig. Ja. De winnaar van deze opdracht kreeg een heel bijzonder privilege. De winnaar plus 2 mensen naar keuze zouden hun schermen niet zien bij de executie. Het is dus geen vrijstelling, want het kan zijn dat een van die mensen op die positie een rood scherm heeft. Maar als hij dat rode scherm zou hebben, zou hij het niet zien. We staan op allemaal verschillende plekken over dat enorme terrein. Game was on. Ik stond eigenlijk meteen achter een rails met karretjes. Dus dat was wel mooi, want dan kon ik eigenlijk al sluipend richting het midden van het terrein gaan bewegen. Want ik dacht, daar moeten dan wel de schakelaars te vinden zijn. Omdat ik Marije nu op de call heb, dacht ik, ik ga Marije
eruit proberen te werken. Maar ik dacht ook, ik wil wel 500 euro hebben, want anders heb je daar niks aan. Ik moet zorgen dat Charlotte als eerste uitgaat. Want als Charlotte zou winnen, zou zij sowieso René en Rocky kiezen als personen die hun scherm niet te zien krijgen. En toen zag ik eigenlijk al gelijk het eerste seizoen met de namen. Maar uit mijn ooghoek zag ik ook Rocky. Dat ik dacht, oh nee, dan moet ik mijn nummer bedekken. Je wilt niet dat ze het ziet. Ik kom eraan en ik zie daar de vijf namen van alle kandidaten. Ik zie dat ze alle vijf op groen staan en ik zie 250 euro liggen. En ik denk, ja, wat ga ik doen? Terwijl ik sluip, zie ik Marije over het terrein rennen. Naar een van de eerste panelen die ik ook zag staan. Ze zet een schakelaar om. En ik hoor in mijn oor, Rocky, je hebt nog maar 2 levens. Dus ik wist, Marije zit achter me aan. Die moet ik dan maar toch pakken. En meteen, hup Marije. Charlotte ga ik niet uitschakelen, want daar probeer ik juist een beetje vertrouwensband mee op te bouwen. René, dat is de grand old lady, daar heb ik sowieso goed contact mee. Dacht ik, nou ja, dan doe ik dan nu Marije. Van Marije krijg ik soms mix singles. Nou, ik begon natuurlijk te denken van wie is voor mij een eventueel molletje. Die kan ik erin houden, die blijft er sowieso in. Dus wie moet ik eruit spelen? Ja, gede die ik niet verdenk. En daar zag ik René. En ik heb ook de cijfers van René haar bordje gelezen. 80682. Maar ik had dan naar zo'n tablet moeten gaan, maar die had ik nog niet gezien. Dus ik ben keihard gaan rennen. En ik heb Charlotte haar naam nog een keer omgezet. En op dat moment hoorde ik in mijn oortje dat ik af was. Als eerste, precies zoals ik verwacht had. Toen wilde ik focus op Splinter. Omdat ik denk dat ik daar de minste band mee heb. Ik denk dat hij eerder voor Marije en René zou kiezen dan voor mij. Ik zie Charlotte aankomen en zij ziet mij eerst niet. Dus ik zie vol haar code. En rechts van mij staat een tablet waar je een code van iemand kan invoeren. Oké. Ga jij die kant op? En dit is natuurlijk bij uitstek een vertrouwensmoment. Goh, kun je elkaar vertrouwen? En ik kan op deze manier eigenlijk heel recht toe recht aan laten zien van, ik ga je niet verraden. Ik weet je code. Je weet mijn code. Voer hem niet in. Doe ermee wat je wil. Het was echt heel bizar zo. Hallo. Jij spaart mij. Ik weet niet of ik jou moet sparen. En toen stond ik bij die tablet. Wat is die gozer aan het doen? Fuck. Charlotte, je bent dood. Ik heb precies 0 stations gevonden. Ik merkte eigenlijk al aan hoe snel ik 2 levens was verloren dat mensen het op mij hadden gemunt. Omdat ik fysiek een sterke speler ben. Ik denk ook wel kopie-kopie heb. De enige eigenlijk die nog over is Rocky en René. En ik denk, ja, wat moet ik nou doen? Ik weet dat Rocky er al 2 uit heeft. Dus ik denk van, wacht eens even, we zitten nu heel erg dicht bij het afvalmoment. Dus ik denk, ja, dan moet ik op dit moment voor mezelf kiezen. Dacht ik dat Splinter, Charlotte en René nog in het spel waren. En ik hoopte eigenlijk dat Charlotte of René dan uiteindelijk als de winnaar uit de bus zouden komen. Ik denk dat René en Charlotte mij geen scherm zouden geven.
Maar tegelijkertijd is dat niet echt heel erg ergens op gebaseerd. Meer op een vriendelijk contact, dat we het heel leuk met elkaar hebben. Maar ja, we zijn hier niet om nieuwe vriendjes te maken. Ik dacht, ik heb 5 perrons gehad. Waar zijn die anderen? Ik ben ook uitgeschakeld. En dat was het. Kapot. Jullie zijn als een razende over het terrein gegaan en hebben behoorlijk wat levens weggedrukt. Maar er is ook geld verdiend. €750 voor de pot. Dus degenen die het geld hebben gepakt, mogen dat aan de penningmeester geven zometeen. Dat betekent dat één van jullie als laatste is overgebleven en dus het privilege heeft gewonnen om straks niet zijn scherm te zien. En diegene mag ook 2 mensen aanwijzen die dat ook niet hoeven. Diegene is René. Van harte gefeliciteerd. Gefeliciteerd, vrouw. Ik hoor graag bij de executie welke 2 medekandidaten jij laat delen in jouw privilege. Tot zo. Kijk, dit is oldtimer. Ga. Dat hebben we niet gedaan. Gefeliciteerd. Maak je klaar voor test en executie? Oh, yes. Al deze jonge broekies hebben het verloren van René. Respect. Well done. Het is tijd voor de test. 20 vragen over de identiteit en het gedrag van de mol. Degene met de meeste fouten moet het spel verlaten. Behalve de mol. Die hoeft nooit naar huis. Ik moet nog steeds spreiden, omdat ik gewoon niet overtuigd ben van 1 specifieke mol. Dat is niet relaxed, want in deze fase van het spel heb ik het idee dat je wel in ieder geval semi-overtuigd moet zijn van je mol. Ik denk dus dat ik ga spreiden over Marije en René. En misschien toch nog een klein tikje Splinter, omdat ik het ook niet aan mezelf kan verkopen om hem in 1 keer van mijn lijst te schrappen. Eigenlijk, als René nou 3 keer doordenkt, wat ze zou kunnen doen, dat zou ik bijvoorbeeld doen, is zelf die test op mezelf invullen. Of op iemand waarvan ik weet dat hij het niet is. Want dan weet je, ik krijg het rode scherm, want ik maak de test het slechts. Daarmee red je iedereen. Alleen, ik weet niet of René die stap al heeft gezet. Maar ik hoop het wel. Ik kan niet meer op 3 mensen spreiden. Want dat is, ja, dat kan gewoon niet meer. Dan ben je bijna op iedereen aan het spreiden. Dan ben je eigenlijk niks aan het zeggen. Marije is het volgens mij niet. Charlotte is het volgens mij ook niet. Ik denk dat ik een beetje bij mijn plan blijf. Ik denk dat ik Rocky en René, dat ik daarop inzet. Ik verdenk nog steeds René. Ik merk dat ze toch te vaak doet alsof ze het niet snapt. Terwijl ik denk, ja, je bent een hartstikke slimme vrouw en heel erg bij de tijd. Ik heb natuurlijk een troef verdiend bij de eerste opdracht. Ik weet gewoon niet zeker of René mij kiest. Dus deze wedstrijd moet gewonnen worden. Nou, ik sta er natuurlijk hartstikke goed voor. Ik ga sowieso door naar de volgende aflevering. Ik moet nog wel de test maken, maar sowieso goed om te doen. Om even mijn eigen hersenen weer bij te houden, bij de les te blijven. Marije is voor mij de mol omdat ze de fanatieke kandidaat speelt. En overal haar best doet en ook laat zien hoe goed ze haar best doet. En tegelijkertijd maakt ze ook haar fouten. Ja, ik geloof het niet. Charlotte verdenk ik ook nog steeds omdat hij heel vaak de mond houdt en heel vaak zegt, nou, ik snap het niet helemaal. En een beetje zo, oh, een beetje de war. Dat hele verhaal van het spreiden, ik snap het dus niet. We zitten nu in aflevering 6. We hebben er eigenlijk nog maar 3 te gaan.
ja, moet ik dan nog gaan spreiden? Ik verdenk eigenlijk alleen nog maar Charlotte als de mol. Dus Charlotte, je bent mijn mol en je doet het heel goed, vrouw. Het is weer tijd voor een executie. Deze keer is hij anders dan anders. Want een van jullie zit hier met een gerust hart. René? Yes. Dat voelt vast fijn. Of zit je hier altijd al met een gerust hart? Hoe dan ook. René hoeft haar scherm niet te zien en is dus door. Maar als last woman standing mocht je nog twee kandidaten aanwijzen die hun scherm niet te zien krijgen. Ik hoor graag nu de eerste naam. Wie mag er nog meer door, wat jou betreft? Kijk, mijn tactiek is toch te gaan voor degene die ik verdenk. Want die blijft er sowieso in. Die hoef ik niet weg te spelen en die andere wel. Het spijt me voor hen die ik niet mee kan nemen, maar de eerste die ik meeneem is Marije. Marije? Je hebt iemand heel blij gemaakt, zie ik. Gefeliciteerd. Dankjewel. Je bent door. Wow. Ik ben door naar aflevering 7. Yes. Wie is de tweede die zijn scherm niet hoeft te zien? En de tweede die ik meeneem is Charlotte. Sorry, jongens. Het is oké. Okay. Lief van je, René, dank je wel. Maar waarom deed je dat? Ik ben er heel blij mee. Ik vind je een geweldige vrouw. Ik hoop jij mij ook. Maar dat is natuurlijk niet een reden om iemand mee te nemen naar de volgende ronde in dit spel. Dus ik heb zomaar een vermoeden dat ik op jouw lijstje sta. Dat betekent, Rocky en Splinter, dat jullie je scherm wel te zien krijgen. En als dat rood is voor een van jullie, dan houdt het avontuur vanavond op. Laten we kijken. Rocky. Bent door. Yes. Laten we naar jouw scherm kijken, Splinter. Gefeliciteerd. Allemaal door naar de volgende aflevering. Nou, oh, wat heb je dit goed gedaan? Dat we allemaal door zijn. Ja, ja, lekker bezig. Goed gedaan. Dankjewel. René beschermde mij niet. Ze beschermde Marije en Charlotte. En alsnog heb ik een groen scherm gekregen. En ik heb twee gouden blokken in handen. Lekker. Dit is onze eerste executie dat we geen afscheid nemen. Ja, dat is lekker, toch? Heerlijk. Een van ons drieën had er uitgelegen, jongens. Ja. Charlotte, René of ik. Oh ja. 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 Dat pakte dus niet zo uit als ik had gewild dat er nog iemand zou afvallen. Want de twee anderen kregen een groen scherm. Dus dat betekent dat er een rood scherm bij één van ons zou moeten zijn, bij Charlotte, Marije of bij mijzelf. Dus misschien ben ik wel door het oog van de naald gekropen. Oh ja! Yeah! Okay. Nee! Ik vind dit leuk! Drie codes doorgeven. Oh, hier is er ook één. Zie je nog een plaatje? Big F on the horse.
goed als ze een beetje dansen, want dan voel je ook een beetje het ritme. Oké, jongens, pak je porto. Oké, let's go. Marije, eerst deze. Wat willen jullie? Even communiceren. We willen graag met. Het woord met was een erg populair woord. Dat werd constant door Splinter en Charlotte aangevraagd. Nog meer Wie is de Mol? Luister dan iedere zondag naar de officiële podcast.